Op Schiphol is speurhond Jane aangeslagen bij een passagier die is aangekomen uit Curaçao. Chris neemt de man mee voor verder onderzoek, maar de man is daar niet blij mee. Goedemorgen. Goedemorgen meneer. Ik heb een probleem met jullie hond. Wat dan? Die hond ruikte in mijn zak en toen ik denk dat ik heb een papier van de kaas in mijn zak. Oké. Hé, maar over die hond, hè. Die doet dit werk al een heel tijdje. En die hond is heel goed. En die hond die slaat niet aan op een plakje kaas. Hoor. Daarop is hij getraind. Ik heb drugs op mij. Weet ik niet. Gaan we zien. Als je 200 keer komen, ik 200 keer in de kamer gekomen. Echt? Elke keer zit je in deze controle? We hebben een keer een post sturen. Niks. Maar goed, kijk, ik kan niet om een melding hond heen. Dat snap je ook wel, toch? Kijk, ik doe even snel scan maken van je tas, ja? Ben zo terug. Ik ga hier best wel blanco in, zeg maar. Omdat het melding hond is. Ja, weet je, soms hebben ze medicatie, soms gebruiken ze zelf drugs, willen ze dat niet toegeven. Niet iedereen wil alles vertellen namelijk. Dus we moeten even uit gaan sluiten waar de hond op aanslaat. Dus, alright. Deze is goed. Hey, eventjes nog terugkomend op die melding hond, hè? Ik heb niks mee, man. Ik heb niks mee. Niks. Als je wil, kom om te leren. Ja, we gaan ook sowieso, we gaan sowieso vieren, maar dat doen we straks even in een afgesloten ruimte. Jullie spelen in je vakantietijd, man. Ja, maar luister even. Kijk, qua tijd kost dit je niks, want anders sta je beneden bij de bagageband te wachten. En dat duurt ook lang. Ik heb niks met je hond. Nee, oké, maar luister. Kijk, wij doen dit al een tijdje, hè? En iedereen die het wel heeft, die zegt precies hetzelfde. Dus ik kan daar niet van uit, dus ik moet mijn werk even gaan doen. Ja, oké, ja? Oké, check. Terwijl Chris rustig zijn onderzoek doet, raakt de man steeds meer geërgerd. Hij blijft volhouden dat de hond kaas in zijn broekzak heeft geroken. Die hond. Ja, maar luister. Ik was deze in mijn zak, bro. Die hond bleef in mijn zak. Luister maar. Mijn zak in deze broek. Ja, maar goed, daarvoor zijn we hier dus om het uit te vogelen, toch? Nee, je mag je broek aanhouden. Je mag je broek aanhouden. Nee, kijk, dat doen we straks daar even. Dan gaan we even kledingvisitatie doen. Je mag je broek weer even aantrekken, alsjeblieft. We gaan het uitsluiten. Je mag je tas even meenemen. We gaan van naar de visitatieruimte. Oké, heb je spullen in je zak zitten? Mag je kleren aanhouden, Mag je even omdraaien, armen en benen spreiden, alsjeblieft. Ja, niet schrikken, kom hoog in de lies. Oké. We gaan nog heel even terug naar de tafel. Heb jij nog een grote koffer bij je? Ik heb een blauwe koffer van... Alles wat erin zit is van jou? Alles is met mij, broer. Zelf ingepakt? Broer, kom met geen stomme vragen met mij. Nee, luister, ik stel geen stomme vragen, dat is gewoon mijn werk, oké? Dat is stomme vragen, broer. Nee, dat is helemaal geen stomme vraag. Oké? Dat is stomme vragen, dat is flikkerdingen, broer. Nee, luister. We gaan gewoon rustig doen nu. Daarom is zeggen. Doe maar gewoon rustig. Jullie bent in controle, toch? Jullie zoeken drugs, toch? Ik heb niet met drugs gekomen, broer. Luister. Jullie moeten drugs pakken. Als jullie pakken drugs, jullie kan niks met mij te zeggen, broer. Ja, ben je klaar? Ja, ik ben klaar. Oké, top. Schiet op, want ik ben moe van deze controle altijd. Als ik een probleem met jullie zwak. Dat is niet leuk, broer. Luister, laten we dan even uitpraten nu, oké? Ja, dat is niet zo leuk. Als je komt altijd stomme dingen. Ik moet alle de dingen in mijn leven te weten, broer. We kunnen twee dingen gaan doen. Je kunt heel veel herrie lopen schoppen nu zo. Schieten we niks meer op, duurt het alleen maar langer. Laat me even uitpraten, het duurt alleen maar langer. Oké? Ik heb met dus niet gekomen. Laat me nou even uitpraten. Oké, ga maar weer lekker daar zitten. Als je niet kan luisteren, dan komen we er wel uit. Ja, we hebben dus vaker in de controle dat mensen een beetje in de weerstand gaan. Als ze echt niet willen luisteren, dan parkeren we ze even weer. Laten we ze even afkoelen. Gaan we ondertussen verder met andere passagiers, zodat we iedereen wel zo snel mogelijk erheen kunnen helpen. En dan hopen we dat ze afgekoeld zijn en weer een fatsoenlijk gesprek kunnen voeren. Op Schiphol laat Chris een boze passagier in de wachtruimte afkoelen. De man is opgemerkt door de speurhond en raakte geïrriteerd door de vragen die Chris hem stelde. Hoewel verder onderzoek niets verdachts heeft opgeleverd, moet Chris zijn controle wel voltooien. Eén keer een blauwe stoffen koffer. Ja, zojuist gebeld met collega bij de band. Daar wordt de koffer gecontroleerd. Als de koffer conform is, dan heb ik geen reden meer om meneer hier langer op te houden en mag hij zijn weg vervolgen. Bij de controle bij de band blijkt er niets te vinden in de koffer van deze meneer. De volgende 100% controlevlucht is aangekomen. Nu checkt Stefan de rijpassagiers met zijn hond. Paddy heeft een heel andere manier van werken dan speurhond Jane. Zoals je ziet, ze gaat alles af. Ze slaat niks over. Klaar. Dit is meer een dynamische, dus die wil veel in beweging zijn. En Valia die is vaak statischer. Klaar. En weer zoeken. Mevrouw de hond die gaat bij u zitten. Ja, is goed. Heeft u een idee waarom? Rustig. Nee. Nee?
Oké, gebruikt u wel eens harddrugs? Nee. Nee? Bent u helemaal gezond? Ja. Oké, we gaan even kijken. U mag heel veel met mijn collega mee. Ja, dank u wel. Kom maar, Paddy. Meneer, de hond die gaat zitten bij u. Ja, ik heb het, ja. Heeft u een idee waarom ze bij u gaat zitten? Ik heb geen idee. Ik heb in ieder geval geen drugs of iets bij me. Nee. Heeft u niks gebruikt? Gebruikt u wel eens in Nederland iets? In Nederland was. Ja, wat gebruikt u in Nederland? Een keer een ecstasy. Maar dat is weken geleden. Oké, nou we gaan wel even kijken, want de geur van harddrugs die zit bij u. En daarom gaat ze bij u zitten, ja? U mag even met mijn collega's mee. Goed zo, meis. Heel goed. Ik heb niet de angst dat ik iets mis, want ik heb het vertrouwen in de hond. En daarbij, je kan niet alles helemaal afzoeken. Kom maar, Paddy. Goeiedag, dank u wel. Douanier Chris wordt samen met een collega naar een andere pier geroepen omdat de hond van Lia, Jane, opnieuw een melding heeft gedaan. Bij een man die samenreist met zijn zwangere vriendin. Ik deed deze vlucht samen met mijn backup. En als laatste met assistentie kwam die vrouw in de rolstoel en die man hoort daarbij. Dat is haar vriend. En daar reageerde Jane op en heb ik even laten fouilleren. Maar we voelen verdikking bij zijn onderbroek, zeg maar. Oké, top. Goedemiddag, meneer. We gaan nog even een kleine kledingvisitatie doen. Neem jij er mee? Neem ik een tasje mee. Ja? We gaan even een fouillering bij u doen, ja? Maar u kunt wel ietsjes staan en lopen, toch? Aan beide kanten. Ja, voel je een onregelmatigheid? Zou je je broek naar beneden willen doen? Waar zit het? Zit het in je spijkerbroek of alleen daar? Oké, check. Oh, het zit er helemaal vast. Oké. Onderbroek uit. En dan trek je daarna de spijkerbroek weer aan. Kijk, het pakketje wat hier zit. Ik ga het even testen. Schoon boordje. Dit is een test, drugstestertje. Ik ga even een klein stempeltje nemen. Stop ik hierin. Als het blauw kleurt, dan is het dus cocaïne. Oké? Ja, maar... Ja, je ziet de substantie erop zitten. En je ziet dat die blauw kleurt. Dus dat betekent dat het cocaïne is. Het is nu 8:12. Dus bij deze ben je aangehouden voor het overtreden van de opiumwet. Nou, je bent niet meer verplicht tot antwoorden. Je hebt recht op een raadsman. Ik ga straks naar een andere locatie. Dan dragen we je over aan de hulpofficier van justitie. Die zal het verder allemaal afhandelen met jou. En dan is dat klaar. Ja, is dat duidelijk voor jou? Ja, kijk, ik ben anders doen. Dat moet ik even met de hulpofficier van justitie overleggen, want het zit allemaal in één. Dus dat moeten we even apart houden. Ga je deze gewoon weg? Nee, laat maar staan. Dit is even zoals het is nu. Oké? Ja, we hebben recent best wel veel broekjes noemen we dit. Het is gewoon een soort onderbroekje waar ze tussen plakken. Dus ze hebben gewoon 2 boxershorts, plakken ze een pakketje tussen. Aan 2 kanten zit het. Trekken ze het aan en het op zich, het is niet heel dik. Dus het valt in principe, als je kijkt naar iemand, valt het niet op. Maar als je gaat fouilleren, dan voel je wel de verharding zitten. Je voelt de randen zitten. Dus dan is het vaak wel raak. Kleding ook. Ja. Gaan we je weer heel even daar neerzetten, ja? Omdat je samenreist, gaan we sowieso een onderzoek instellen. We hebben meneer zojuist aangehouden, dus die gaat nu mee naar de G-pier. Daar zit de hulpofficier van justitie. En daar zullen we hem overdragen aan de Koninklijke Marechaussee. De vrouw lijkt niets bij zich te hebben, maar ze wil naar de wc en dus, omdat ze nog in onderzoek is, moet ze naar het zogenaamde slikkerstoilet. En haar koffer wordt ook nog uitgepluist. Soms zie je stelletjes, die hebben ook kinderen bij zich en dan... Ja, of ze er allemaal wat van weten, dat weet ik niet, maar... meestal neemt dan 1 iemand de verantwoordelijkheid. En dan kan de rest gaan. Nee, kleding en koffer is best wel netjes. Tot nu toe is er niks gevonden in haar koffer, dus de koffer is conform. Dus we gaan zo even met de hulpofficier van justitie kijken wat we met haar willen gaan doen.
Er is niets bij deze mevrouw aangetroffen. In overleg met de hulpofficier van justitie mag zij haar weg vervolgen. Haar vriend had 425 gram cocaïnepasta bij zich. Wat zijn straf is nog niet bekend.